Wij weten net exact hoe de brand ontstaan is. Het is in ieder geval in het stofhok ontstaan. Daar weer een PBN ondergang met elkaar. En ja, er is in één keer brand ontstaan. En we moeten nou even onderzoeken wat er echt wat is. Wel eens ontroemen. We hebben horen al meesten waaihellen natuurlijk. Volgens dus ja, vaste programma wat we altijd hebben. Daar oefenen we op. En nu blijkt ik wel hoe wichtig het is om toch even goed te oefenen. Op dit moment worden er geen lessen meer jong. En de dag is ook al aardig verder. Ik denk dat wij een kwartier vertreinen. Ik denk net dat er zoveel van de lessen te lonen komen. Wij gaan straks altijd wel weer even waarom naar de lokaal waar ben je. Die laten we nooit zo rennen om even de zaken met hun te bepraten. Dus die zit er behoorlijk in. Ja, uiteindelijk wel bij de hele squallen en ik maar de BN. Het is een houten gebouw en dan wil je toch altijd, als er haast 900 man is een gebouw binnen, wil je toch even onrustig en ben je blij dat alles er goed uit is. Tijdens de ontroming ben je nog in paniek rekken? Nee, uiteindelijk net. En dat komt omdat wij, denk ik, 2 maanden geleden hebben wij ook wel eens een ontroming die dat we al hier rustig naar buiten moesten. En dat blijkt, ja, toch vertuut dat we steeds dan niet vrij is. En daar ben ik heel wijs mee, dat we dat er goed oefenen hebben.